dat je juist een voorzet zal kiezen. Verontgebleven. Ontneuken. Ach, het kan zo verrukkelijk zijn. Je eigen potje op het zelfgestookte vuur. In de keuken of in de natuur. Listig gebrek. Ik zou het hier houden, want hij heeft een gezicht iets meer. Dan heeft hij backlight. Hij vindt het goed zo. Hij wil het spontaan doen. Oh, voor de dat is heel belangrijk. Listig gebrek. Het ontbreekt mij aan list. Daar heeft het mij feitelijk altijd aan ontbroken. Ik heb van jongs aan af aan nooit geleerd dat er mensen bestaan die vanwege hun lust naar verlangen steeds maar listen moeten verzinnen, zodat ze een ander feitelijk te grazen kunnen nemen. Die gedachten zijn bij mij gewoon nog nooit ontloken. Etymologisch verantwoord. Er is zoveel tegenwoordig logisch, wat logisch verantwoord wordt te zijn. Je moet er zo wat een boekwerk van bijhouden. Vind je dat ecologisch, biologisch, etymologisch, nep gelukkig zijn wel fijn? Om ecologische redenen hebben we geen auto, we gaan liftend naar ons werk of met de NS, Nationaal Socialistische Trein. Je moet ze willen, je moet ze willen dat je overal aan loopt of zit of ligt te denken. Is het nou kerk of ontroerend goed belasting wat ze willen dat ik hun ga schenken? Nog eentje. Uitgaan of... Ken je dat? Je wordt gebeld. Gevraagd. Einde van de week of zo. Heb je zin om uit te gaan? Ach, en je weet het niet. Je vraagt amper aan jezelf of je wel wilt. Alleen thuis bij de PC-TV. Terwijl je nog zoveel dingen hebt te doen. De vorige keer was het ook veel te laat geworden. En al had je genoeg gedronken. Wil je er nog heen? Nou, nee, oké, doe maar dan. Leuk was het niet echt. En je hebt je ook nog eens verveeld. Je steekt de sleutel in het slot. Je komt thuis. De hond of kat zegt wel of niet waf, blaf, miauw. Ik ben kapot. Je kijkt vluchtig in de spiegel. Onwillend vanwege je schuldige, goed verstopt geweten. Er lag zoveel te doen. Is dat mijn giegel? Wat heb ik nou toch weer gedaan? Snel in mijn bed, morgen naar de schade, maar de schade bekijken. Voor nu mijn hele avond naar de maan. Weg mijn poen, de volgende keer toch maar eens ergens anders kijken. Waar ik in plaats van uit ook aan kan gaan.